Het plaatsje Helden is eigenlijk een plaats die vastgegroeid is aan de plaats Panningen. We zijn in de buurt van Venlo-Roermond, maar dan iets in de Westhoek zeg maar. Nog steeds in Noord-Limburg. En hier hebben ze een vrij nieuw aangelegde camperplaats en die heet Onder en Eind. Je ziet hier plaatsen, het zijn er, we hebben ze geteld, 23. Alleen het gek is, je zit hier in totaal in het buitengebied, midden in de natuur, maar het schijnt met een vergunning nog niet goed te zijn gekomen. Er mogen maximaal 8 staan. Dus er zijn er 23. Maar goed, 8 plekjes, de rest is allemaal afgezet, mag je niet staan. Het zal met de gemeente te maken hebben. Maar wij begrijpen dat zelf eerlijk gezegd niet helemaal. Als je zo in de natuur bent en zoveel ruimte hier hebt, ja, dan zouden die camperplaatsen nog geen probleem moeten zijn. Maar goed, ik ben geen ambtenaar. Wat hebben we hier allemaal? We zitten vlakbij Panningen, zei ik al. Leuk winkelcentrum, zijn we even naartoe geweest. We hebben ongeveer 2 kilometer gewandeld, denk ik. En schuin tegenover de camperplaats, een paar 100 meter die kant op. Dan kun je via het veld, een stukje natuurgebied wat ze helemaal aan het aanleggen zijn, kun je zo naar Panningen lopen. Prima te doen zonder de fiets. Dus wij hebben het ook met de benenwagen gedaan deze keer. Nou, de camperplaats heeft alle voorzieningen. Uitstekende wifi. Waterlozen, watervullen. Ontzorgen. Toilet en douche zijn erbij. Ze hebben op dit moment maar 1 toilet, 1 douche. Maar goed, ik kan me dat voorstellen met maar 8 plaatsen. Wie moet wel alles schoonhouden. Dus alle voorzieningen en all-inclusive prijs. Dus ook inclusief stroom. Hier sta je voor €17. Oh, niet meer. 15. Oh, sorry. 15 euro. Met al die camperplaatsen raak je af en toe wat in de war. Mijn excuses. 15 euro all-inclusive hier in Helden. Dat is ook een blad geloof ik wat je hebt, Helden. Maar het zal niet hierop gebaseerd zijn. In elk geval, vlakbij Panningen, deze camperplaats. Bij de aspergeboer. Dus degene die geïnteresseerd is in asperges, of die lekker vindt, hier kun je ze krijgen. Geschild en wel. Oh ja, en nog even een kleine aanvulling voor Peggy. Je kunt hier met de hond terecht. Wel poep opruimen, ja?